Wij gaan naar het WK in Italië en daar gaan wij onze acro-oefeningen laten zien. Ja, we hebben meegedaan aan kwalificatiewedstrijden in Nederland. En we hebben daar genoeg punten gehaald. En zo hebben wij ons gekwalificeerd. Ja, heel leuk. Ook echt een eer dat we daarheen mogen. Ja, wat vind je het een beetje spannend? Ja, heel erg. Het WK teken mij dan wel binnenwezen, maar er hing het wel een prijskaart zo aan het avontuur. We moeten alles zelf betalen omdat het niet een Olympische sport is. Dus ja, het is allemaal heel duur. Ja, het gaat echt van trainingen naar wedstrijden, vliegtickets, pakjes, teamkleding. We moeten allemaal zelf betalen. Maar ja, het is wel natuurlijk nodig om daar te mogen staan. Ja, dat kan soms wel hoog oplopen. Voor het toernooi zelf zit het echt wel tussen de 800 tot 1300 per persoon. Maar ja, er zitten natuurlijk de pakjes en zo niet bij in. En daarom winnen de sporters een crowdfundingsactie start. We zijn sowieso al blij met alles wat binnenkomt. Ja, het zou mooi zijn natuurlijk als het gewoon helemaal gecoverd wordt. Maar ja, dat is natuurlijk wel veel. Met 4 trainingen in de week binnen de vrouwen klaar voor het WK dat in september uiteindelijk zetten zeel. De tarieling is zo goed als klaar, maar makkelijk gaat het net worden. We hebben natuurlijk ook al meegedaan aan andere internationale wedstrijden waar we ons tegenstanders ook wel zijn tegengekomen. Ja, die zijn natuurlijk wel, het niveau ligt heel hoog. Maar we hopen wel misschien wel de finale te halen en daarin het goed te doen. Wij moeten 3 oefeningen doen met dans en salto's, handstanden. Vooral ons best doen en misschien in de top.